bij, van de oostelijke mijnstreek. Ik moet net zeggen, want ik... Met de pap nog niet gereden. En ik moet je vertellen, onder in de Maurits, daar staat op de lok. En een stuk of 10 wagons Sinterklaas, Ja. die kennen zo beginnen. Het gereedschap ligt ook erbij. Had me een jong verteld die hier gewerkt had. Dus dat zit ondergrond, 800 meter onder de grond, zit klaar. Ze moeten de galing even de kadaster schrijven waar het zit en dan kunnen ze zo beginnen. Bizar. Nee, dat is niet bizar, dat is cultuur. Vroeger waren we verblijd dat we kolen houden. We waren ook hartstikke blij dat we van de kolen af waren. En nu flikkeren ze de gaskranen weg en dat. En Dus die hebben eigenlijk min of meer alles uit de hand laten vallen? Nee, door laten staan. Ja, ja. Ja, in de Maurits. Ha! En wie heb je erheen gekregen dan? Ja, met de schoonpap. Oké. De schoonvader woonde een sterke man. Een leuke man, lieve man. Kijk, dat loopt door tot het kanaal. En daarachter zitten die herten en ja, en hier op dat Tirolerhuis. Die herten die zitten nog door achter. Ja, ja. Ja, we zijn hier wel boete. Ja, ik merk het. Ja. Maar ja, als de zon een half is, dan Ja. door hier ook werk in zitten. Hè? Ja, maar we zijn, als we willen met ons tweeën, Paul, hoe lang werken we? Ja, we hebben het niet Lodewijk-stijl, hè? Wat bedoelt ze door mij? Ja, alles precies, hè? Dat gaat niet. We moeten ook een paar weken werken en dat gaat ook goed. Al zo, ja, ja. Dus we hebben het zo ingericht dat we ook altijd een paar weken weg kunnen. Dat doen we wel vaker. En wie is de kunstenaar? Door? Ik. Ja, ik heb in de coronatijd een coronabal gemaakt. Ja. En dat werk is van ons... Ik moet het liggen voor de deuren. Dat werk is van ons... zit bij de expressiegroep de Ruif. Binnen de kunstacademie gewoon. Kon ik één keer per week voor plezier. Kon ik kleien. Kleien zet ze dan, En dat had onze groep gemaakt. Maar dan best ze toch wel eigenlijk iets te bescheiden, Polen, als ze dat kleien neemt. Ja, dit had onze groep gemaakt, de woensdagmorgen groep. Ja. En mag je de heer zelf gaan oven? Jawel, ja? oven, alles komen eraan, ja. Oké, maar dat is de coronabal. Ja. En alles wat je in de tuin ziet, dat heb ik zelf gemaakt. Die beelden, door de vogelen. Is dat ook keramiek, dit vogel? Nee, dat is met Powertex, dat is weer gedaan. Maar alles wat je ziet, wat ophangt, is allemaal zelf gemaakt. Dus is de kinderen ook? Eigen kweek. Oh. Ook eigen kweek. Wat ze film gekeken nog wel, eigen kweek. Ja. Nee? Lekker dat volksaardige, dat Vlaams dialect. Ja. Eigen een parodie op de drugwereld. Parodie. Maar is een Nee, hele heb ik leuke niet serie. gezien. Is dat een aanrader? Ja, aanraden. Hoe het gaat. Is de hut op slot? Nee, die hadden hem net opgemaakt. Zodat ik het kon vragen. Klopt, ja. Ja. Okay. Ja, servus und herzlich willkommen in Österreich. In Grüezi. In Gratij. Oh, kijk nou toch. Oh, wat Ja, ruikt, hier doe ik knutselen. wat ruikt Holter altijd lekker, hè? Oh, hier mag ze allemaal die mooie dingen. Ja, Dat zien kleinkindjes al? nee, dat zijn kindjes uit Polen. We Oh. hebben enkele jaren altijd Poolse kinderen op vakantie gehad hier. En die had je hier dan de tijd van nog leven? Ja, Ja. dat waren. Alleen de taal. Voor wordt armschelmkes, taal. wezen. Ja. Armschelmkes in de zin van in Polen had je ze niet veel? Niks. Nee. Oh. Ja. En wie Oké. kwamen die dan heen terecht? Met een bus. Ja, via een stichting. Via een stichting, ja. Worden die gebracht. En wie kwam je in contact met die stichting? via- Met hem via de telefoon? Nee. En een vriend van ons, Arnold van der Linden, die was voorzitter. Ja. En die had een timmerbedrijfje. Nee, ik ken ook goed timmeren. Vroeger. En die had, via hem, hebben we voor die kinderen gekregen. We hebben ooit eens in de buurt van, volgens mij van Kiergro of zo, hebben we ook
contact gehad, of een uitzending opgenomen met Louis, die ieder jaar, volgens mij een complete school of klas of zo, in Polen lieten overkomen. Ja. Ja, Fantastisch fantastisch werk. Dat is heel goed werk. Ja. Gaat u voor? Dank u. Ja, die is toch de... Open tijd. Och, kijk nou toch. Och, dit. Kijk, dat gaat er ook van. Leuk. De echte Thijs uit Limburg. Ja, ja. Dus Hè? de kent wel trekzak spelen dus. Kennen we wel, ja. Ah. Maar zo tegen mij gezegd, laat dat ding... Dit is mijn laatste werk. Ja. Voor Roemenië. Leven de vrijheid. Oh. Ja. Je zit allebei enorm creatief. Ja, we vinden het leuk dat te doen. We zitten in het Ja. goostel. Ja. Ik heb het gemaakt, maar het is niet van de PVV. Ja, nee, het is niet van de PVV, maar het is wel... Nee, dit is de schaal van de vrijheid. Schaal van de Schaal van de vrijheid. Ja. Die loopt nooit over. Ja, dat is een heel mooi gezegd. Thijs, Ja. dat weet ook niet aan. Paul Borgen, links. Leuk. Nee, links, ja. Ja. Is dit de ideale, Dit is, de ideale partylocatie? Ja, Voor dat is de feestjes nog en de feestjes en als we met z'n allen zijn. ja, een terrasje erachteraan. En we hebben net aan de kinderheuvel door die loods zien heb ik. Dus die kunnen de boeren en de uitleven. En we zijn het kleiner. Dat is alweer te klein. Gaat kleiner. Ja, ik zie het. Als ik naar boete kijk. Ons oudste dochter. Ja. Die Ja, maar dat is 14 die zijn goed aan het verbouwen. Ah. Oh, dat is die dat van de brievenbus met olijfgroen? Ja. Die Ja. wit is. Ja. De witte brievenbus die olijfgroen had. Ja. Die blijft groen hebben. Want ik zocht net, de achternaam is Olijven. Ja, ja. Wat grappig. Heb je ooit wel eens uitgezocht waar dat dan vandaan Ja. komt? Ja, 1648. Kijk. Genua. Genua? Ja. Ja, 3 maanden. Italiaanse oorsprong. Dit van avond en dus Ja, ik net, ik heb broeks met de meisjes nou. komt van Spanje. Dus Wat? We komen van Spanje, Spanje. oorsprong. Echt hoor? Ja. Je hebt ook veel Spaanse liedjes. Maar hun hebben tot 1648 echt terug. Maar wat, wie had dat uiteindelijk uitgezocht dan? Familie, hè. Familie. Olijven, maar dat Ja. was dan olivos? Of Olive. Oliva? Olive. Olive. Op het Duits staat Olivier, Ja. maar dat is niet te verwarren met Gabelier, want dan is, dat De is Andreas. Andreas, Ja. dat is geen zoon van ons. Dus dat is wel een leuke jong. Ja, Ja. Andreas Galabier. Ja, ja. Dus persoonlijk ontmoet al. Nee, maar we hebben wel die concerten en zo vroeger in zijn video's uit. Ja, we dat hebben is wel fan ik ben een van. beetje Ja. fan van hem. Voor de mensen die de naam niks zegt, waar kennen we Andreas Galabier bijvoorbeeld van? Rockmuziek. Ja, maar folkrock. welke Ich hits? singe ein Lied für die und dann fragst du mich, Ja. ob du mit tanzen gehst. Ich glaube, ich stehe auf die. Ich singe ein Lied für die. En wie gaat er verder? Und kann die Sterne noch sehen? Ich hab mich verknallt in die. Ja, En dan wie ze toch naar Paula. hè? Ja. Ja, zeker. Want wie lang geleden was het, Thijs, dat ze dik verknald is in Paula? Nou, ik heb dansles 50 jaar, gekregen. 50 jaar. 52 jaar geleden. Dansles. Dansen en strippen kruid. Ik zeg, dan kent ze mij dat ook leren. Ja, en ik heb het niet meer losgelaten. Hè. Kerksoort meisje. Kerkraad, hè, kerkraad. Kerksoort meisje, kijk ze dik aan. Kijk wie ze lachen dik aan. Zo simpel te klauwen, zo wie man dat zegt. Zo meisje, zo mollig en rond. Ze zijn voor te putje, zo wie man dat staat aan het bekje, zo mollig en rond. En dat zijn de kerkraadse liedjes. Ik zing net af, dat is een optreden. Oh ja, anders krijg je dadelijk een dikke rekening. Ja, het is nummers gedaan. Ja. Maar is de kans aanwezig dat je in Oestrijk nog een dansje doet samen ergens? Wow. Ja. Shoppen. Früh shoppen. Ja. Ja, we hebben ook samen gerokt, hè. Rock'n'roll. Ja, was dat vroeger met de petticoat en weet ik... ja? Ja. Geweldig. Ja, het is een bang, Maar weet we je houden vallen. alle parkingen. Het is niet, had totaal geen angst in. Dus als ik moet er wel staan, hè. Ja. En dan leeft ik Om vallen. zo op te vangen. Hallo. Toen word ik, Over de show tussen toen word ik 30 Dat 30 kilo. was net zeggen van de boer, hè. Dat was echt alles erop en eraan, rock'n'roll. Ja. Ja.
Hop, optillen. Dat waren voor 30 kilo lichter. Optillen, maar ook Allebei. even loslaten. Laten vliegen en Ja, dan weer opvangen. Hop, Om met de hop. been terug. Over de arm. En dan zoeken. Hoi! Dat zouden we doen, heb ik kennen. Dan weer van wakker het ziekenhuis. Maar dat moet toch wel een geweldige tijd zijn geweest, of niet? Ja. Ja. Die dansavonden. Ja. Zaterdagavond. Zuerst kwam die zon en dan kwam stoel. Die zon, ik heb bij de anderhalf jaar in Curaçao gezeten. En toen kon ik dansen tijdens het groot verlof. En ik ontmoet Paula. Ja, afgelopen. Afgelopen. Ja. Het korps kost me de bomen. Ja. En de rest is geschiedenis. Ik ga een meisje voor het leven. Ja. Ja, Geweldig. ja, dat is geweldig. Ja.